Rode kaart met hoekjes erop. Oh. Alle kleuren met hoekjes erop, die gaan met jetskippen mee naar de blokhut. Nee, daar had ik geen hoekjes op. Ja? Nou, dan beginnen we mee. Deze kleur. Red, roze, oh dat valt onder roze. Roze. Deze kleur. Die leiding die steekt in de hoornweg en die rent daar achterlangs en die weet wel wat het warm had. Dus alle band met een roze. Daar achter de rit en je weet wel wat het warm had en wat het wijs had. Eén, twee, drie, ja, nee, ik heb hem gewoon beginnen. Maar soms speelt het zeer binnen, wat zei je. We slopen aan het goed. Ja, hè? Maar nu gaan we houtskool. Even reed even met deze man mee. Ik heb het laatst Dat is achter de blokhut. Dit de blokhut en daarachter, dat is papier staan. Dat is het meeste daar. Want cement.
Maar er is een keer bij elkaar. Maar ik heb een mooi hakje hier omheen. Oh ja. Ik heb op zitten, hè? Ja, ja? Ik dit rijden? Waar is het nou inderdaad in? Ja, moet je er bij zijn? Alles hadden we nog net op, hoor. Nee, doe zo niet kwijt. Straks nog de recht. Nee! Ja, dan go weer hierbij. Ja, scheren we dan. Jullie maar ergens. Jullie wel eens. Nee, dat maakt niet. Maar we hebben hier altijd hier een vleugels gehad. Hendrik, even sjouwen. Rick, even een pijl sjouwen. Misschien dat ze wat wel echt. Die koeken daar weg zitten. Hij bestaat echt zie Zit die lik in de rook? Oh ja! Yeah! Hey Jella! We komen nou hier naar Amsterdam. Maar zeker niet wel. Dat is juist meer.
Ik ben de botervrouw. Het botermeisje. Geen cent per uur. Ja, hij mij hoeft maar een pijl. Hupla, die heb ik gevangen. Smenterlid of zo? Ja, dit maakt meer van mijn hele smelten. Als het goed hier is, kan je pas beslagen dat het goed erin. Dat is nog iets vooral. Ja. Oh, dat heb ik goed gedaan. Dit is om je hand. Ja, nee, we komen. Dat is een beetje omgaan. Dat is in de regen. Nee? Zo, dit is nou. En dat hij na een koepel? Nee. Oh, dan ga je een koepel. Ja, Sorry, gaat het er nou boven? Maar wat meer had. Doe? Dit gaat oranje. Een beetje erop op. Dan mag nog meer voet rijden. Niet een blok maar op opnemen. Je zet een blokje dat dan zo aan is. Mag ik maar even gaan? Ik ga ook in de reden, weet ik hoe dat ging. Stik erop! Ja, pak je omhoog! Ah, Robert! Mami, pannenkoek voor dik om. Wie je mag het nooit doen, maar die kan er komt zo. Hij ligt nooit een mooie pannenkoek. Ver weer, Rick. Nou, gaan we eraan? Ja, je moet ze gewoon uit de reeks zitten. Wie maakt je dit? Ja, dat is zwierig. Oh, zie je, maar dat is toch wel even. Jans, hier staat. Jongens, wat je van? Ja. Je bent er lekker brengen. Ja, we zijn de eerste dat leren. We zijn minder dan 4 heen, hè? Ja, film niet goed, hè? Goed film. Ik vind dat het direct wel binnen is. Ja, ik heb eerst de volle goed in de Denk om in kleren, hè? Dat is hier de Ja, zie je, dat mag er naar je bed boven gaan. Ons wilden net draaien. Wat wordt net draaien? Wat nou, jong? Wat hebben we nou? Ah, hier is die hard brand. Nou, even zien.
Maar als je even met mensen gaat. Hij de hele broek weg naar onderen dieren. En nog weer het uitskil. En die pannen zwier? Ja. Nou, als het leuk is, hebben die al echt maatje. Dat zijn we heel leven. Ik vraag niet hartstikke. Ik wil de slag. Ah jongen, deze week al. Weet je, die bent de mooiste. Ik ga even slaan heen. Ja, dit wordt de kant op. Als denk je, ja. Net ben je. Misschien maar het hier. Ik weet het wel. Weet je wat mooi is? Weet je wat eigenlijk wel boven hoor? Meisje, Molly, we kunnen alleen maar al zeggen. Nee, mama. Hoe is mijn meisje dan? Ik zal die even houden. Net erg als met de hand. Bas, dat is samen super erg. Oh, kwam er net op. Mijn bouwkoe af. Meer bouwkoe. Is het precies? Ja, ik heb... Weet ze, echt goed? Heel primitief, joh. Hier is. Ga misschien, hè, jongen? Hey, nog een keer. Dit wordt mijn derde pannenkoek. Het moet nodig omgekeerd worden. Nou, we doen niet helemaal. Jongens, we doen niet helemaal. En dan die Nou, gewoon maar, hè? Ik kan denken, ik ga niet zo snel een beetje omdraaien. Ja. Oh, dat zijn wat, hè? Ja, zie je hier? Ja, net een hartig. Ja, die hadden we mee hoor. Maar ze dus klein uit, ja, hè? Ja, maar hoe gaat het maar in? Oh, die bent mooi. Kan ik die zeggen oké? En ik hem nou erop hoor? Ik heb een doekje en er is een doekanga. Dat jij maar erin lijkt.
Dat smaakt het niet. Oh, dat is het mooi. Zijn niet hoor. Eet Zit je ze. mij naar die mond? Nee. Er nog wel meer plak, hè? Als hij is al bij, hè? Maar even rustig, Kees komt eraan. Wat is er ik ben ook tegen, maar meneer. Maar ik ga naar tegen in Haag. Ik ben naar de Berlijn. Ik ga hier. Ik ga hier. Ik ga er wel weg. Ik ga even over. Hoe is het hout? Hey, wie wil een soort met maat in hout zitten? Ik kan het weer even. Ik tel hem aan. Ja. En die onderwijzen alle dwangen. Dat vinden wij niet mooi. Dit is het nog dit is Mijn bron denk je helemaal net niet meer. Nee, ik teken niet, doe die eigen huis. Nou, een trekker kan je wel tekenen. Kan een trekkerstekening van Melle Peters maar zo. Doe hij het links. Teken je, doe maar een vrachtauto. Ik ga het doen.
Dan stappen we eruit, we gaan nog afleiding. Anushka! Ik zet je voor.
Hey, hier komt Oranje! Oranje! Ik kom in het stuk van. Dikker, je bent hier bij! Kom jongens, kom, Oranje. Ja, we halen naar de bal. Dan willen ze 3. En dit maar 3 worden. Alle groepen van de blokhut. Alle groepen van de blokhut. Inleiding. Zou jij van de bal hierop Kim het vest gewoon van voor naar achter en van links naar rechts. Kun je mooi hier een boersbal op? Ik ken het vest kunnen die horen graag leren. Dus dan zijn we dat even leren. Dat is dus een ijscontrole hier. Terug van links naar rechts, van voor naar achter, van links naar rechts, van voor naar achter, van links naar rechts.
we dat met Sjerk in. En als er dan een van de leiding erop van. Dan roep je van. Nou, Rudy wint allemaal bij. Oké. Nou, Robin paniek en dan Robin je van saaien. Paniek. Dan gaan we nog een keer, hè? Oh, dan maak je nog eens weer. Maar niet hij denken. Hoe begint dat? Nee. Goed, goed. Stil in. Nou, dat is het dan. En toen zei die er zijn nog 3 mensen in het bad, want er nou lichten bij. En toen werd hij gedronken. En toen zuchten ze in de wetter en de Laerdea. Begint te zwemmen. Bij die ene nul begint rust. Waarom zijn er nul? Die zet ik er wel tegen. Ja, we kunnen hem weer omhoog. Hoe skal det gå opp til igjen? Oké, Wie dat hem op? moet dan weer hem opsteken. Een vrouw heeft vanmorgen een hele dure bankstel gekocht. En s'avonds om 10 uur kwamen de mensen de bank brengen. Zei de vrouw van, nou, dan brengen ze maar weer terug. Zei de man van, nou, waarom? Nou, wil je dat ik de dure bankstel hebben wil als de hele buurt slaapt? Oh, de buurt. Ja, ja. Waar zit er meer in? Oeh, wat ben ik al prettig. We gaan kijken naar nog. Waar wil je er nog meer? Kom maar eens, dus waar. Ja, trek. We gaan nog zien. We leggen een handy al. Stil, hè, dat geven we wat heel leuk. Een jongen Mister? Jan die vroeg me naar Goorn aftreden en toen zei dat ze weer het was toen ik hoorde te pak. Nee, zei Wim, want alles wat op de strippelijn is vies. Nou, toen voelde Jan even en toen zei toen voelde Wim. Nou, en toen zei Jan, Wim zei, nou, maar ze me was niet in het pakken. Nee, zei Wim, want alles wat het strip, Jan, want alles wat het strippel is vies. Dat zei ze voor mij.
daar van jou. Die waren aan het stappetje doen. De ene oen die zich verstappen moest, kon geen plaatsje vinden. Zei de oen die opzoeken moest, verstap je maar in de kast. En nu later zei de oen die opzoeken moest, kom maar weer uit de kast weg, want dat kan je niet vinden. Ja, meneer Drieën dan, deze bedrijven denken. Zij maken dan opzetten. De gangball! Ken ik weer! We maken hele woord, dat is helemaal naar de woordpost. En dan zijn we, nou, dat klooster maar op dat een sneeuwkom wordt. En zij, ik heb veel witte letters, dat woord, 25 gram, zuurkool met worst en hij zonder worst. Laatste twa en als jongen in je keer van voor naar achteren. Nee, laatste twa dus. Was wie de magjes? De mooiste militair die. Ik wou dat ik er een apperkop van voor naar achteren. Iedereen kijkt naar de